Ik moet naar de wc. Breda Nu. Je weet het meteen. Een stad als Breda heeft toch een heel groot deel te danken aan zijn studenten. Maar ja, we zijn nu net bij een nieuw collegejaar. Het nieuwe collegejaar is net begonnen. Wat voor vlees hebben we nou in de Kuip? Om dat te checken ben ik vandaag bij het HBO Intro Festival hier in Breda. Jij hebt denk ik het allerbeste blouseje van het hele festival. Oh, dankjewel, dankjewel. Wat is dit hagelwit, man? Ja, dit is nog wit, hè? En deze heb ik al 3 dagen aan, dus op zich. Oh, lekker! Oh, zo ruikt hij ook wel een beetje. Hoeveelste biertje is dit? Hoeveel? Hoeveelste biertje is dit? Ik had er 88 punten gehaald. Voor mij was 10, hè? En we hebben er nog 10 over, dus ga goed. Ga best lekker. Wat verwacht je? Is dat ook een beetje wat we van jouw studententijd kunnen verwachten? Heel veel zuipen? Heel veel zuipen, goed studeren. We hebben met de klas afgesproken om allemaal flink te zuipen. En uiteindelijk ons mee te halen. En dus dan komt het helemaal goed. Ja, dat wordt sowieso hele studententijd. Het gaat helemaal gek. Dat gaat gewoon niet goed komen, maar... Dat gaat sowieso niet goed komen. Nee. Gaat zij het halen, denk je? Oh, de studie wel. De midlife crisis misschien niet. We staan naast de mannen van Reef van Fortuin, al jaren een begrip in Breda. Ik ben wel benieuwd, hoe was jullie studententijd? Lang, heel lang. Nou, het is gewoon een kwestie van de instelling. De meeste mensen raffelen in 4 jaar een hbo af. En zo ben ik gewoon niet, weet je. Ik ga er gewoon voor. Gewoon 11 jaar. Ze hebben nou 8, 9 jaar wel een keer gevraagd of ik alsjeblieft weg kon gaan. Maar ik denk, nee. Ik gewoon heel veel bier drinken. Dat is eigenlijk de oplossing op alles. Ik begin nu eigenlijk wel een patroon te zien waarom ik 11 jaar over mijn studie heb gedaan. Tot kijk! We willen 2 braadworsten bestellen. Met zanen, orde. Met saus. Met saus. Meneer, coma zuipen is toch niet meer een ding op uw leeftijd? Wat lief? Van? Coma zuipen is toch geen ding meer op uw leeftijd? Nee, maar ik ben wel nuchter hoor. Ik ben dan gewoon nuchter. Wat verwacht je een beetje van je studententijd? Ik verwacht een tijd waar ik veel moet overwegen. Waar ik veel dingen moet laten. Maar ook van veel dingen moet genieten. Koop veel bier, mensen. En drink vooral veel bier. Ga lekker dronken en geniet ervan, toch? Tongen voor de camera, mag je op tv? Ja, joh. Waar is dat feestje? Hier is dat. Waar is dat feestje? Beetje tegenvallen dit, maar dat kwam niet door jou. Ja, lekker jongens, jullie hebben net het feestje compleet even naar een nieuw niveau getild. Ging lekker, hè? Ja, ze zijn super los, man, hier. Echt, het publiek hier is top, man. Komt het goed met deze studenten? Wat zeg je? Komt het goed met deze studenten, denk je? Ja, zeker wel, man. Zeker weten. Ik ben wel redelijk losgegaan in studententijd, neem ik aan. Ik ben wel een slet geweest, ja. Dat is gewoon een feit. Ja, zeker weten. Ja. Hou ons gewoon in de gaten. Volgende maand, nieuwe single, Universal, Duitsland. Check die shit, man. Zijn! Breda Nu. Je weet het meteen.